harte welkom bij de Fancy Fit podcast. In deze aflevering neem ik je mee in mijn verhaal. Ja, wie ben ik nou eigenlijk? Ik ben Jack Little. De Fancy Fit podcast reeks die is al een eindje op gang. En we hebben het gehad in de afgelopen afleveringen over vier reizen. En dat gaat in op de reis van burger naar keuring. Vervolgens de reis nummer 2 van het halen van de keuring tot en met de start van de opleiding. Wat kun je dan doen? Hoe bereid je je voor? Wat zijn de laatste dingen om af te ronden? En waar ja, moet je je op instellen mentaal om aan te gaan beginnen? Vervolgens journey nummer 3 is de journey waarin we de opleiding starten tot en met het halen van de opleiding. Ja, dus dat is het hele opleidingsdeel. Met tips, tricks, inzichten, lessons learned, you name it. Van waar kun je rekening mee houden? Wat is verstandig om jezelf alvast op voor te bereiden? En vervolgens journey nummer 4. Die hebben we net afgerond in de vorige aflevering. Die gaat erop in dat je de opleiding hebt gehaald. En dat je dus militair bent. En dat je ja, militair bent geworden. En dat een aantal jaren doet wellicht. En wat gebeurt er dan eigenlijk? Wat is de transitie die je dan nog meemaakt van het halen van de opleiding en militair zijn? En inmiddels zijn we aanbeland bij de laatste reeks, Journey 4 Plus zal ik het maar noemen. En in deze aflevering neem ik jullie mee in mijn verhaal aan de hand van deze vier journeys. Voor mij was het zo dat ik als jonge jongen wilde ik... Niet meteen van begin af aan al in dienst. Want zoals je mij wat langer kent, dan ken je mijn verhaal. Ken je mij nog niet, dan is dit mijn verhaal. Als jonge jongen had ik wat ik noem een broken body. Zwakke enkels, knikkende knieën, polsen die knikten en knakten. Bronchitis, astma, allergisch voor wol, scheiding in mijn haren. Toen had ik nog haar. en ik studeerde gymnasium met klassieke talen, Latijn en Grieks. Nou, niet bepaald het stereotype verhaal voor iemand die marinier wil worden. Dus dat was mijn startpunt. En in mijn tienerjaren was ik allereerst bezig om mijn eigen lichaam eigenlijk te repareren, beter te maken, sterker te maken. Zodat ik heel simpel gezegd met mijn vriendjes kon gaan voetballen. Dat lukte gewoon in het begin niet. Als ik een bal moest schoppen, had ik daarna last van mijn enkel. Na veel hardlopen begonnen mijn longen te piepen. Ging ik te ver door, had ik zelfs een bloedsmaak in mijn mond. Omdat dan die longblaasjes weer stuk waren, als het ware. Dus ja, dat was allemaal onhandig, niet fijn en niet prettig. Maar ik wilde wel heel graag gewoon meedoen met de rest. Dus ik bouwde een enorme drive op om er hard voor te knokken en te werken. Om gewoon mee te kunnen doen met de rest. En vervolgens ben ik dus aan mezelf gaan werken, lichamelijk. Dat ik zei van, nou ja, goed, zwakke enkels, knieën. Als ik ging hardlopen of ik liep over een grasveld heen, dan kon ik mijn enkel al snel verzwikken. Ik dacht, ja, hoe kan ik dat nou overwinnen en overkomen? Nou, ik ging vervolgens stukken wandelen. Ik ging elke week ging ik meerdere keren hardlopen. En in het begin was dat onprettig en niet plezierig. En ik moest daar ook doorheen. Hè? Dus sommige mensen denken wel eens, ja, Jack, voor jou is dat allemaal geen probleem. Jij doet dat even. Nou, ik zal je één ding vertellen. Even bestaat niet. Alles kost tijd en voor alles moet je je mentaal inzetten, jezelf inrichten en dan zeggen van oké, ik ga hiervoor en ik ga het niet één keer doen, maar meerdere keren doen en ik ga daar gewoon meters in maken en kijken van hoe bouw ik mijn vooruitgang op. Dus in het begin had ik natuurlijk helse spierpijnen, van mijn hele lichaam deed zeer als ik even een paar trainingen had gedaan. En daar moest ik gewoon doorheen. En ik zei gewoon, oké, vandaag is dit het geval. Ik ga gewoon trainen wat ik wel kan trainen. Misschien om die spierpijn heen die ik heb in bepaalde lichaamsdelen. Doet mijn bovenlichaam zeer, dan laat ik mijn onderlichaam ontploffen. Doet mijn onderlichaam zeer, dan laat ik mijn bovenlichaam ontploffen. En zo kon ik dat mooi soort van scheiden qua trainingen. En het was gewoon, elke dag doe ik iets aan de gezondheid en fitheid van mijn lichaam. En met die insteek ging ik eigenlijk van jonge tiener, uiteindelijk 10, 11, 12 jaar, 13 jaar, met dat broken body,
werd ik uiteindelijk langzamerhand op de middelbare school één van de fitste jongens op de middelbare school. En ja, dat was ook heel interessant voor mij om die transitie mee te maken. Van in het begin zat ik natuurlijk in die gymnasiumklas. Nou, mijn klasgenoten werden door anderen gezien als nerds. Ik ook, met mijn scheiding in mijn haren. En dan kon er wat gepest worden of gedaan worden. En langzaamaan groeide ik als een of andere hulk. Groeide ik daar ja, dag in, dag uit, week in, week uit, maand uit. Werd ik steeds groter en sterker en fitter. En dat zag men. En nou, ik zou haast zeggen, toen begonnen ze ons als groepje met rust te laten. Dus dat was heel interessant om te zien. Van, hey, als ik nou fit en sterk ben en ik straal het uit, dan gebeurt er gewoon geen gekkigheid. Dus dat mentale besef en dat principe van oké, als ik dus fit en sterk ben, dan kan ik ook beter voor mezelf zorgen. En daarmee voorkom ik ook dat ik in de problemen ben of in de problemen kom in bepaalde omstandigheden. En dat was ook een groeiend besef. En op een zeker moment had ik dus de verhalen gehoord van mijn vader, die was oud marinier. Ik had twee ooms, die waren marinier en commando geweest. En elke verjaardag hoorde ik die stoere verhalen over marsen in Schotland met een zware rugzak, over skiën in Noorwegen, over schiettrainingen. En ja, dat inspireerde mij wel. En ik had dus een mooie hoog studieniveau wat ik deed op de middelbare school. En het was van ja, wat kan ik daar allemaal voor toekomstig werk mee gaan doen en wat wil ik daar dan mee? En gaandeweg hoorde ik, ook door een beetje te informeren, van nou, als je nou bij het Corps Mariniers gaat, dan kun je dat mooie werk doen. Dat ik zelf ook die ervaringen ging opdoen, van die mooie verhalen die ik altijd hoorde. En dat ik dan daarnaast, kon je dan ook als officier, kon je dan nog daarnaast studeren en jezelf ja, verder ontwikkelen, zeg maar. Ik dacht, nou, dat vind ik wel heel gaaf. En ik was inmiddels al ja, vrij fysiek bezig, dat ik gewoon elke dag in principe aan het trainen was. Dus dat beviel me ook wel. En ja, ik wist ook van nou, als ik dan voor zo'n baan als marinier kies, of in dit geval officier der mariniers, dan ja, ben ik gewoon elke dag aan het trainen, mooie dingen aan het doen. Ook in een team werken met mensen die allemaal vooruit willen, ambitieus zijn en gaan. En je kan op elkaar bouwen en vertrouwen. En dan zit ik in een omgeving, ja, met mensen die allemaal hetzelfde doel voor ogen hebben om daar gezamenlijk voor te gaan. En dat vond ik een heel gaaf principe. Los natuurlijk van het feit van joh, veel van de wereld zien. Oefeningen, trainingen, uitzendingen. Ja, gewoon spannende dingen om het zo te zeggen. Om ja, mijn jongensboek te gaan vullen. En extra mooi dat ik kwam uit dat broken body verhaal waarbij ik weinig kon fysiek. En dat ik mezelf steeds sterker had gemaakt in de loop der jaren. Ook mentaal. Dus al die tegenslagen, dat ik weer een training had gedaan en dat ik helse pijnen had die dag daarna. Dat ik een training had gedaan en dat het gewoon niet ging die dag daarna. En me elke keer daar overheen zetten. Oké, morgen nieuwe dag, nieuwe kansen. Morgen nieuwe dag, nieuwe kansen. Pluk de dag. Vandaag is dit. Vandaag doe ik dat. Vandaag ga ik toch weer trainen. Ik zorg gewoon, show up, elke dag in die gym. Ik ben daar en als ik er ben, ja, dan ging ik altijd wel trainen. En dan had ik ook altijd wel een paar mensen met wie ik misschien mee mocht trainen. Ik was toen heel jong, jonge tiener, in de sportschool, allemaal grote lui. En die zagen mij daar elke dag verschijnen. Wow, dit is een blijvertje, die komt telkens terug. Nou, die had gisteren volgens mij al een stevige workout, staat hij hier toch weer. Dus dat gevoel wat ik ook kreeg van, hey, keep going, blijf gaan, blijf trainen, keep showing up. Ja, dat maakte mij uiteindelijk dat ik die stappen bleef nemen. En dat ging niet vanzelf, hè? Begrijp me goed. Dat kost effort, dedication, toewijding en dat je zegt van joh, ik ga daarvoor. En ja, uiteindelijk was het zover dat ik dus van burger naar die keuring toe ging. En toen had ik nog een praktische officiersselectietest. Nou, kort daarvoor had ik nog één oog laten laseren, want mijn ogen waren eigenlijk te slecht onder de norm, zeg maar. Want ik had ook nog een bril op mijn bescheiding. En ja, dan kon je überhaupt niet marinier worden. Want je mocht geen oogafwijking hebben. Of een hele minimale oogafwijking. Dus die opoffering had ik ook gedaan. Van dan laat ik mijn ogen laseren. En dan ja, wordt dat beter, hoop ik. Ik was een van de eerste. Ook volgens mij de jongste in Nederland die zijn ogen liet laseren.
En zei ze, ja, waarom moet dat nu? Je kan beter een paar jaar wachten. Ik zei van, nou, dat moet nu, dat wil ik nu graag. Hard voor gewerkt, gespaard, krantenwijk genomen, in de hele zomer doorgewerkt, in een boomgaard, fruit geplukt, al mijn geld gespaard. En dan uiteindelijk, ja, kon dat om dat te doen. Dus die investering die was daarvoor. En ik weet nog goed dat ik die selectie ging doen. Dat was dan 3 dagen, weet je, eventjes even doorgehaald door het kader. En ja, ik had dus net mijn ogen gelezen. En in het andere oog had ik toen nog een lens. En ja, ik wist van, joh, ik moet straks door de modder. Ik moet tijgeren door het zand. Misschien ja, zwemmen onder water. Hoe heet ik het? Van, hoe gaat dat straks? Nou ja, toen had ik gewoon gezegd, joh, oké, ik draag gewoon die lens zolang als het gaat. Ik neem een reservebakje mee met reservelenzen. En als die uit moet, gaat die uit. Hey, prima. En mijn andere oog was dus net gelaserd. Een paar dagen ervoor. Moest natuurlijk herstellen en rust houden. Ja, daarmee met dat oog ging ik ook door de modder, tijgeren, door het water, et cetera. Waarvan ze eigenlijk zei van, ja, nou ja, je moet eigenlijk rust houden en blijf lekker in bed liggen en eet een appeltje en een banaan. En ik was daar als een malle aan het tijgeren en allemaal woeste dingen aan het doen. Hardlopen tot het zweet overal stond en push-ups maken all the way. Dus ja, dat was ook mijn opoffering die ik graag wilde doen om gewoon dit te gaan halen en te laten zien dat ik het in me had en dat ik het, ja, gewoon kon. Dus ja, uiteindelijk dat gedaan, doorzetten tot de max, geselecteerd, door dat hele proces heen gekomen en dat ik uiteindelijk geselecteerd was onder de voorwaarden dat ik wel mijn studie moest halen. Sommige jongens hadden blijkbaar al eerder hun examen gedaan, die wisten al dat ze door waren, dus die waren gelijk al geselecteerd. En bij mij was het zo van, ja, je moet eerst je diploma opsturen. En dan, als dat dus helemaal in orde is, dan krijg je pas je plek. Dus er was zelfs nog een beetje onzekerheid van, ja, shit. Dat ik die studie ga halen, mijn middelbare school, ja, dat is op zich wel zeker. Maar ja, misschien is er iemand anders, je weet niet hoe dat gaat, die dan eerder klaar is, krijgt hij dan die plek? Of blijf ik dan wel op die lijst? Of kom ik ineens op een wachtlijst? Dus die onzekerheid en die twijfel, ja, die had ik ook. En ik zei gewoon van, luister, dit is gewoon mijn plan. Plan A, let's go. Plan B, in principe is het er niet. Maar als ik een plan B moet hebben, dan schrijf ik me in bij die universiteit en dan ga ik dat doen. Super simpel, maar ik ga er niet vanuit dat het gaat gebeuren. Tot die tijd is gewoon plan A en ga met die banaan. Ja, en uiteindelijk is dat gelukt, dus daar was ik super blij mee. Ja, toen was het keuring gehaald. Toen begon journey nummer 2. Toen had ik eigenlijk het moment van dat ik de keuring had gehaald tot de start van de opleiding. Er zat nog een paar maanden tussen. Ja, het was het feest vieren met mijn vrienden en mijn maten, einde school, schoolgala, feesten en partijen. Maar ik merkte ook van, er waren echt overal natuurlijk feestjes en iedereen zei, oeh, we hebben school gehaald en het is klaar. Maar ik dacht, ja, ik kan wel nu in al die feestjes duiken, maar ik wil gewoon nu mezelf nog steeds optimaal blijven voorbereiden voor die start van die opleiding. Want ik weet waar ik vandaan kom en als je dingen niet haalt of niet kunt, ja, dan houdt het snel op. Dan kan je niet mee en dan houdt het op. Dan kan je weer terug naar huis. Dus ja, uitvallen was geen optie. Daar wilde ik gewoon echt niet aan denken. Daar wilde ik niet aan geloven. Mijn vader was natuurlijk oud-marinier. Mijn 2 ooms waren oud-marinier en commando geweest. Dus ja, ik zal niet zeggen dat het een druk was. Maar dat gaf wel iets van, hey, ik ga daarheen en ik ga erheen om te winnen. Ik ga er niet heen om het te proberen. Want proberen is niks. Ik ga het gewoon doen. Dus vervolgens, in die zomer was het feestjes. Oké, welke feestjes zijn voor mij belangrijk? Natuurlijk dat galafeest, dat eindfeest. Met mijn vrienden ging ik op stap. Als een soort van, ja, laatste vakantie die we met z'n allen hadden. Voordat iedereen poef zijn eigen dromen ging waarmaken. Ook nog tijdens die vakantie met die maten. Een of andere vechtpartij waar we ineens terecht kwamen. Ik denk, oh shit. En ik had echt het besef van, ja, weet je wel, als ik hier nou in de problemen raak, straks krijg ik iets op een strafblad of zo als er iets gebeurt. Ja, dus weet je wel, we wilden daar niet in verzeild raken, maar uiteindelijk was er een of andere, we waren op vakantie in Turkije, was een Turk die vonden wij niet goed daar op dat strand aanwezig waren, weet ik wat. Die wilde ons daar fysieke paar klappen gaan verkopen. Uiteindelijk komt die bij mij terecht, die gozer geeft mij een kopstoot midden op mijn hoofd, ik blijf rechtop staan, niks aan de hand.
Wop, uit de reactie, reflectie, you name it. Geef ik een of andere megaklap op die gozer zijn kaak. Pap, die valt zo om, horizontaal, in het zand. En ik denk, oh fuck. Dit is niet best. Dus we kozen eigen voor ons geld. We zeiden, hey, wegwezen hier. Wij kiezen het hazenpad. Dit is gewoon niet de bedoeling. En hier willen we niet in verzeld raken. Maar ja, ik zat wel even in de rats van, ja, holy shit, weet je wel. Straks word ik hier gearresteerd. Of wat gebeurt hier? Of wat is dit voor verhaal? Of hoe kan ik dit verklaren of verantwoorden? En het was echt, ja, ik zocht het niet op. Ik wilde er van wegblijven. En zoiets overkomt je dan. Ja, fuck, hoe ga je daarmee om? Dus uiteindelijk met de sisser afgelopen. En vakantie hebben we prima kunnen genieten. Geestig op plat, geen gekke dingen. Gewoon een opstootje op het strand, prima. Een paar jonge jongens die een onderonsje hadden en die samen uitkwamen met elkaar. Nou, even klapje hier, klapje daar en wegwijzen. Dus ja, dat was gewoon spannend. En dat ik dacht van, wow, ja, weet je wel, ik wil zo graag die opleiding in. Er mag gewoon voor mij niks zijn wat ik zelf opzoek, waardoor dat pad gewoon, ja, in de weg gestaan wordt. Dus in die vakantie ook nog de Vierdaagse van Nijmegen gelopen. Nog even netjes medaille gehaald daar. Dus ik deed er gewoon alles aan van optimaal voorbereiden voor die opleiding. Dus die lopen van die Vierdaagse van Nijmegen. Dat was ook goed voor de beentjes. Voeten blaren vrij hebben en houden. Dat ik weet hoe ik mezelf moet verzorgen. Dat ik zoiets kan incasseren in dat lichaam. Ook in die bloedhitte. Want het was altijd warm in die periode in Nijmegen. En gewoon echte dingen doen die ik moest doen. En dat was gewoon waar ik de focus op had liggen. In de afleveringen van deze podcastreeks hebben we het natuurlijk gehad over van waar kun je dan langzaamaan afscheid van nemen. Wat moet je loslaten? Wat moet je misschien opruimen? Een militair jargon wat ik dan later leerde was van hoe lever ik mijn zaaltje op? Dat wist ik toen nog niet dat het zo heette, maar gewoon hoe laat ik mijn slaapkamer achter bij mijn ouders? Ik woonde gewoon als 18-jarige woonde ik nog bij mijn ouders. En het plan was dus in dienst te gaan. Dus ja, ik had toen zelf niet de behoefte om ergens huisvesting te gaan zoeken of een kamer op te gaan zoeken of iets. Ik zou dan intern gaan in militaire dienst, op het militaire internaat, op een kazerne. Dus dat was gewoon, ja, een fase om even afscheid te nemen, de dingen achter je te laten en echt jezelf klaar te maken voor zo'n nieuw begin. En natuurlijk was ik over heel veel dingen onzeker. Hoe gaat het zijn? Kan ik me het voorstellen? Ik vond het echt op een zeker moment, toen het bijna ging gebeuren, super spannend. Van ja, shit, stel nou, het lukt toch niet. He, dus die gedachtes, die had ik natuurlijk ook. En dat je denkt van ja, wat voor walk of shame zal het dan zijn als ik het niet haal? Hoe dan? Of wat zou dat kunnen zijn? Zo ging gelijk wel mijn gedachte, hè, oplossingsgericht. Wat zou dat kunnen zijn wat mij dan uit die opleiding zou drijven? Iets wat ik zelf niet zou kunnen halen? Of zou dat iets zijn waarbij, ja, het instructiekader zegt van jij kan dit niet of jij haalt dit niet en dan word je eruit gezet? Hè, dat je echt de opleiding uitgezet wordt omdat je een opleidingsnorm niet haalt. Dus die onzekerheid en die twijfel, die was er bij mij natuurlijk ook. En vervolgens, ja, was het dus de start van de opleiding. Ik met al mijn tassen en de lijst, met de paklijst met spulletjes die ik mee moest nemen. Ik alles in tassen gestopt in de trein naar Den Helder. Mijn reis zou gaan beginnen op het militaire trein van de marine. Dus het Koninklijk Instituut voor de Marine. Daar moest ik mij melden voor een gezamenlijke introductie met alle marineofficieren van de verschillende disciplines. Dus dat is Korps Mariniers, maar ook van de vloot, van de administratie, van de technische dienst. En dat we dan gezamenlijk, zou je dan een vormingsperiode krijgen. En daarna ging iedereen dan de specialisatie doen waarvoor die kwam. Dus dat waren spannende tijden, andere mensen leren kennen. En ik merkte al snel van, hey, ik heb een bepaald beeld op hoe we dingen doen. En ik was eager en ik wilde ervoor gaan. En ik zei van, joh, fysieke activiteiten, oké, let's go. Daar ben ik hier ook voor. En toen merkte ik dus voor het eerst dat we werden ingedeeld in bakken. En dat zijn dan een soort van teams waarin je dan samen zit.
Maar dat was dus in principe per bak had je één jongen vanuit het Korps Mariniers specialisatie die daar naartoe wilde. En dan mensen van de vloot, van de varende vloot, de mensen die op de boten en de schepen gaan om op zo'n schip zeg maar marine operaties uit te voeren. En van de administratie en van de technische dienst. En dat kon technische dienst was destijds elektrotechnische dienst, wapentechnische dienst. En dat waren de mensen die of aan boord of op het land aan sensoren en wapensystemen en technische dingen, waar ik allemaal geen verstand van heb, die dan daarmee aan de slag gingen. En die kwamen niet per se voor die fysieke activiteiten. Dus waar ik zei van, hé, mooi, we gaan morgenochtend weer hardlopen, zeiden hun van, ah nee, hè, hardlopen weer, ja, daar kom ik niet voor. Ik kom voor die technische studie of ik kom voor die logistieke studie. Dus daar merkte ik al van, hé, de mensen hier zitten verschillend in de wedstrijd. Nou, super leerzame periode en je zit daar gewoon als allemaal jonge mensen, zit je in die opleiding, zo'n kader, zo'n strak kader zit er dan boven, allemaal mariniers die dan onderofficier zijn en die dan de instructie geven. Nou, dat was voor ons in die transitie van burger naar militair worden, dat was ook, dat noem je dan de initiële opleiding, dus dat is je als burger je eerste opleiding om militair te worden. Dus we leerden ook rangen en standen, wat zijn militaire gebruiken, hoe gedraag je, hoe draai je een missie, hoe ziet een operatie eruit. Een klein beetje vaktechnische dingetjes die voor iedereen geldt. Dus gewoon in de basis, hoe ziet je wapen eruit, wat voor wapens zijn er, hoe leer daar eens mee schieten. Dus iedereen moest ook basis schietcursus volgen. En dat was ja, super uitdagend. Ja, vooral ook leergierig zijn en blijven. En voor mij was het natuurlijk een hele brede leerfase, want ik kwam daar voor bommen en granaten en de boel stuk maken als marinier. Dat was mijn mindset van oké, let's go, rammen met die kast. En daar merkte ik dat de anderen waren heel erg van hey, wat is het militair oorlogsrecht en hoe zit dit in elkaar. En ja, daar kwam ik niet per se in eerste instantie voor, maar dat leerde ik daar dat erbij hoorde en ook zeker onderdeel uitmaakte van ja, wat ik moet weten als militair. Dus ja, je moet je soms ook motiveren voor bepaalde lessen die er gewoon bij horen. Dus ja, wij vervolgens die introductie doorlopen. Ja, heel veel geleerd. Als marinier in mijn bak was ik een van de fitteren, want daar was ik ook voor gekeurd en geselecteerd. Dus het was veel mensen helpen, moesten een ketting dragen op Texel. Er zaten ook dames bij die als marineofficier bijvoorbeeld voor de administratie of voor de varende vloot of die technische dienst zeg maar kwamen. Ja, die waren fysiek niet zo fit natuurlijk om marinier te worden, want die waren daar voor die andere afdelingen. Dus ja, als ze kilometers lang moesten gaan lopen met zo'n zware ketting, ja, dan was dat wel best wel uitdagend en pittig voor die meiden. Dus dan was het ja, onze rol om met de sterkeren in de groep, de minderen of de zwakkeren, zo wil ik het eigenlijk niet noemen, maar gewoon degene die daar minder in getraind zijn en er moeite mee hadden, om die te helpen. Nou ja, ik zal niet zeggen meesleuren, maar gewoon echt wel mee te nemen door die oefeningen en die trainingen heen. En dat je ook ziet van ja, die mensen hebben het echt, echt zwaar met de opdrachten en ik heb misschien iets over. Dus ja, dan moet ik gewoon af en toe even iets meer geven. Dus we hadden ook zo'n training, oefening, moest je allemaal munitiekisten van A naar B sjouwen, door de duinen heen, hele kilometers verplaatsen. En iedereen pakte dan één munitiekist of met z'n tweeën één munitiekist. Ik dacht, ja, weet je, ik ben hier om te knallen en te rammen. Dus bap, bap, in elke hand een munitiekist van 25 kilo en begin maar te lopen. Nou, ik had zo'n helm op, die zat altijd scheef al voor je ogen. Dus dat liep totaal niet comfortabel in die hitte. Ik lopen met die munitiekisten. En ja, die 3 dagen daarna dacht ik, jezus, wat heb ik spierpijn in mijn schouders, joh. Alsof ik shrugs heb gedaan. En ineens, poem, zo'n lampje wat aanging van, wow, ja, ik had natuurlijk met in elke arm een munitiekist van 25 kilo. Heb ik gewoon een paar kilometer gelopen door de duinen gerend met die dingen. En dan is het de hele tijd die shrug beweging natuurlijk. Dus je schouders naar je oren trekken en gaan. Dus dat was ook grappig om te zien van, hey, dit zijn ongebruikelijke oefeningen. Ik wist nog niet wat voor soort spierpijn ik daarvan kon krijgen. En dat maak je dan allemaal mee, dat je dat ziet, meemaakt. En dus ook dat verschil van die mensen in die groepen, dat je dat ziet en daar ook mee omgaat. Hè? Dus ik wist ook, van, ik ben voor dat Korps Mariniersdeel, zij zijn voor iets anders hier binnen de marine.
Dus ja, die fysieke selectie is natuurlijk anders. Dus ik zal me daarin moeten schakelen. Nou, later kwam natuurlijk de mariniersopleiding. Toen was het allemaal gasten met dezelfde keuring en selectie achter de kiezen. Op hetzelfde ingangsniveau, sommigen iets hoger, sommigen op de ondergrens. En met z'n allen ging je gewoon door dat hele proces heen. En dat was vallen, opstaan, leren. In het begin wist je niks. En aan het eind van de opleiding was je ratje bamboe. En wist je in principe gewoon alles hoe de vork in de steel steekt. En hoe je om moest gaan met tegenslagen, met je uitrusting. Als de kutzooi weer een keer stuk was. Hoe je dat dan moest repareren, toch weer werkend krijgen en ermee door kon. En wij hadden ook een mix van mensen die... laat ik het anders zeggen, wij kwamen in een groep met dezelfde achtergrond, schoolverlater, direct in dienst. Dus voor ons was het de eerste kennismaking. En er waren ook al jongens die hadden eerst de mariniersopleiding gedaan. En daarna gingen ze de officiersopleiding in, de mariniersopleiding. En die kwamen dan binnen en die hadden natuurlijk al heel veel mariniersvaardigheden geleerd. Dus dat kaarten kompassen was voor hun al een stuk makkelijker. Hadden ze al heel veel gedaan, tot en met het eindexamen, hoe een marinier moet kunnen navigeren. Dus waar dat voor hun al gesneden koek was, was dat voor ons totaal nieuw. Hè? We hadden wel introductie gehad en een beetje geoefend en een keer een militaire kaart gezien. Maar voor die anderen was dat al gesneden koek. En daar konden we eigenlijk heel snel van leren van, hey, wat doen jullie dat makkelijk? Hup, klap, klap, klap in die kaartenhoes. En een oliaatje en een dingetje en een meetinstrumentje. En joh, hoe zie je dat zo snel? Dus daar konden we van elkaar enorm veel van leren. Vervolgens was de opleiding gehaald en toen gingen we dus de journey in van oké, militair zijn. En ook daar besefte ik me goed van, ik weet dat ik niks weet. En daardoor, door zo'n mindset, blijf je ook altijd zoeken naar informatie. Dat je jezelf wil aanvullen en verrijken met informatie. Dus luister naar wat de mensen om je heen zeggen. Ondergeschikte, gelijk niveau, peers zoals je dat noemt. En je bovengeschikte, hè? Dus de leidinggevende, de baas, de commandant, you name it. En wat kan je daarvan leren? En dat zijn mensen, als ze al langer in dienst zitten, met meer ervaring dan jij, of met andere ervaringen dan jij, of misschien al helemaal gespecialiseerd, als het een oudere onderofficier was, met gewoon heel veel ervaring. Die had natuurlijk al missies gedaan, trainingen gedaan, specialisaties gedaan. Die was al sniper, die was al antiterreur specialist geweest. De een was al een zeer gerespecteerd mountain leader in een van zijn laatste rangen. En dat je dan hoorde van wow, nou die man die heeft echt dit gedaan, dat gedaan. En een ander kan bijvoorbeeld supergoed orders geven. En daar dacht ik altijd van hey, daar kan ik dan weer van leren. Dus ik ben er totaal nog niet in de zin van, in elk geval niet op dat niveau. En ik ken de basis, die heb ik vanuit de opleiding geleerd. En nu moet ik dat gewoon eigen maken. Dus het was goed luisteren naar de mensen om me heen. En vervolgens daarvan leren. En dan vervolgens de beslissing maken. En mensen gaan leiden. Ja, dus dat was mijn rol als officier. Dus luisteren, leren en dan leiden. Dus die verantwoordelijkheid nemen. Zelf de keuze maken. Afweging maken. Onderbouwing verzamelen. Van waarom doen we de dingen zoals we ze gaan doen. Gepland. En dan met behulp van al die ervaring en kennis van de mensen om me heen konden we daar een mooi pakket van maken. Dus in de eerste functie heel veel geleerd. Ik kwam ook binnen. Mijn eerste functie was troop commander, pelotonscommandant op Curaçao. Ik viel met mijn neus in de boter. Met een ervaren onderofficier die daar al een tijdje de toko zelf runde bij afwezigheid van een pelotonscommandant. Dan kwam ik daarbij en dan werd ik dan zijn baas, even simpel gezegd, de pelotonscommandant. Maar ik merkte ook van ja, die transitie moeten we wel even gaan maken. Want ik kan niet al die kennis en alles wat hij al geregeld heeft in één keer overboord gooien en vanaf nu gaan we het anders doen. Dus die fasering was ook eventjes kijken, luisteren, zien wat is er al gepland. Gaan we afronden wat er al in gang is gezet? Gaan we dat daarin meebewegen? En langzaamaan ga ik dat dan zo de touwtjes ga ik naar me toe trekken. Het liefst zo snel mogelijk, ASAP, hè, as soon as possible. En dan gaan we gewoon kijken van oké, hoe pak ik hier nu de leiding? En gaan we vervolgens aan de slag. Dus super leerzaam traject. Waarbij ik op een gegeven moment militair werd. En een van de dingen voor mij was altijd belangrijk. Van als ik op een functie zat, deed ik daarnaast... Naast het normale werk altijd nog wel een cursus of een opleiding om mezelf te verdiepen,
of eventueel een klein beetje te verbreden voor een loopbaanpad daarnaast. Ja, en dat heeft me uiteindelijk heel veel gebracht en heel ver gebracht.